We genieten na van de overwinning van de Rode Duivels met onze vaste basisopstelling in de studio. Siebe van Heusden en ikzelf, Matthijs Dumery. En onze invallers zijn opnieuw Steven de Voer en Christophe Libero. Welkom bij FC Limburg WK. Om het met de woorden van een goede beller te zeggen, het was een great game. Ja, absoluut. Voetbal heeft gewonnen. Voetbal heeft gewonnen, geen politiek spelletje, gewoon tussen de vier witte lijnen met de bal en daar zijn wij beter in. Absoluut. Veel is gebleken. Heel veel, 4 keer beter. Voilà. Wat was jouw favoriete moment van die wedstrijd? Ja, ik zou niet weten wat kiezen en om geen enkele Rode Duivel te passeren of oneer aan te doen, ga ik voor iets kiezen wat niet met de Rode Duivels te maken heeft. Maar het symboliseert wel een beetje, vind ik, de Amerikaanse onmacht. En dat was dan Eddie Vedder die daar een blikje Stella aan het atten was. Want Hij ging meer naast dan in. Inderdaad. En ja, bij ons was het dan meer erin dan ernaast op het veld. Dus. Heel mooi, heel mooi. En hij keerde ook nog het blik om op zijn hoofd. Hoedje toetje. Hoedje toetje, inderdaad. Hij was dus duidelijk zeker leeg. We hebben het niet voor Stella gekozen daarnet hier. We hebben hier samen op de redactie gekeken. We hebben het bij Carlsberg 0-0 gehouden. Laag in alcohol en ook laag in calorieën. Maar we hebben die calorieën ergens anders gehaald. Hè. Ja, we hebben genoten van een partymix. Bitterballen, kleine hamburgertjes, kipcorns, Mexicanos. Ja, de mensen kennen het wel, denk ik. Ja, de airfryer speciaal meegenomen naar hier. En bij deze al onze excuses aan onze collega's, want de redactie ruikt naar frituurhapjes. Ja, sorry. Sorry, maar ja, we hebben gewonnen en wat moeten we doen? We moeten het toch op een manier vieren en ervan genieten. En we zullen gewoon meteen nagenieten van die wedstrijd zelf. En dan kunnen we het niet beter doen dan gewoon te luisteren naar de analyse van onze huisanalist Steven de Voer. Geweldige partij van onze Belgen. De eerste helft supergoed begonnen, heel goed die druk naar voren gezet. Toch verschil was dan in die eerste wedstrijden, waardoor ook onze goal eigenlijk snel volgt. Nog een paar kansen gehad op de 2-0 en dan verandert het momentum een beetje met de blessure van Onana. Komen ook ongelukkig door die vrije trap die afwijkt op Hans op 1-1. Maar eigenlijk nooit getwijfeld, doet de Ketelaar weer geweldig bij die 2-1. En dan eigenlijk de tweede helft volledig gecontroleerd, nooit in de problemen gekomen en dan het eigenlijk stilletjes aan afgemaakt door die 1-3 en 1-4 te maken. Ik denk dat België hun beste prestatie heeft geleverd in deze wereldbeker. Iedereen was goed, niemand is door de mand gezakt. De keuzes van Garcia pakte heel goed uit. Dus ja, dit belooft een mooie wedstrijd te worden richting Spanje. De keuzes van Garcia pakten heel goed uit. Toen ik de pushmelding van HBVL kreeg, zag ik Doku en De Bruyne niet in de basis. En mijn eerste reactie was dan, leuk, Hans van Aken in de basis. En toen zag ik de volledige opstelling en toen bleek dat hij ook niet in de basis stond. Ja, dat was eventjes verschieten, voor mij ook. Maar uiteindelijk moeten we wel zeggen dat het goed heeft uitgepakt. Nu, jammer genoeg heeft Onana maar ja, heel kort kunnen genieten van zijn basisplaats. En is dan Van Aken vrij snel ingekomen. Maar ja, het plan wat er lag was goed en heeft duidelijk gewerkt. Opnieuw, moeten we zeggen. Dus Garcia bewijst maar opnieuw zijn gelijk zeker. Ja, inderdaad. Nu, Steven vat eigenlijk de wedstrijd heel goed samen, maar zodat ook de mensen die echt in slaap lagen vannacht toch ook mee zijn, wil ik toch even luisteren naar de analyse van onze chefsport, Christophe Libero, in Lumenfield, het stadion waar de Rode Duivels gespeeld hebben. De Rode Duivels hebben Trump en de VS geantwoord op het veld zoals het hoort. Een indrukwekkende prestatie tegen de VS. Eigenlijk zijn ze op alle vlakken overklast, Amerika. En dat is deels te wijten aan henzelf. Ze waren veel makker dan in vorige matchen, waar hun intensiteit heel hoog lag. Maar ja, tegen de Belgen, ik weet niet hoe het komt, had het te maken met stress, met de zaak Balogun. Maar ze waren niet op de afspraak en de Belgen wel. Rudi Garcia startte verrassend zonder De Bruyne, zonder Doku. Dat was wel meer te verwachten. En ook Van Aken die verdween naar de bank. Maar hij kreeg gelijk en de Belgen waren echt op de afspraak. Hun referentiematch, zoals ze dat dan zeggen, 1-4, dat kan tellen. En dat is een antwoord dat nu heel de wereld rondgaat. Hun referentiematch en de VS begon makker dan de Belgen aan die wedstrijd. En dat klopt ook wel, ze lieten er geen gras over groeien. Al in minuut 1 een stevige pegel van Kastanje die richting de winkelhaak zweefde. Maar dat deed ook de keeper van de VS en die pakte hem goed. Freeze heet hij, geloof ik. Ja, inderdaad, klopt. Ja, hij pakte die
heel goed. Alleen jammer voor hem dat hij dat iets later in de wedstrijd niet doet. Nee, inderdaad. Na Sorry Rudy, de bekende website waar iedereen zijn excuses heeft aangeboden aan Rudy Garcia voor het gevloek tegen Senegal, moet er nu een nieuwe website komen. Sorry Charles, want iedereen heeft gevloekt op Charles de Ketelaar dit toernooi, maar eigenlijk bewijst hij nu het ongelijk van alle fans. Ja, absoluut. Zelfs voor de wedstrijd nog was er de vraag, of werd er geopperd om toch eens te starten met Fernandes Pardo. En dan is het... Voor elke wedstrijd eigenlijk, hè? Eigenlijk wel, ja. En dan is het des te mooier wel ook voor de Ketelaar, die wel altijd hard blijft werken. Ondanks dat hij niet altijd in dankbare posities komt, blijft hij toch hard werken en blijft hij doorgaan voor de ploeg. En dan is het, denk ik, des te leuker voor hem, maar ook voor de ploeg om te zien van, dat hij nu 2 keer kan scoren en die assist geeft. Dus zijn toernooi is eigenlijk al gemaakt, zou ik durven zeggen, na deze wedstrijd. Absoluut, en terecht. Die zal tevreden terugkeren naar het hotel daar in Seattle. Toen Onana gekwetst raakte in die eerste helft, wat zeiden we toen? Ja, we zeiden toen, het zou grappig zijn als hij nu Van Aken brengt in plaats van De Bruyne. Ervan uitgaande dat De Bruyne de meest logische wissel zou zijn op dat moment. Maar dan stond Hans Van Aken daar effectief klaar op de bank. En dan keken we wel allebei naar elkaar van, dit hadden we niet verwacht. Ja, het was toch even lachen. We zeiden het al moppend en dan gebeurt het ook effectief. Ja, maar opnieuw heeft hij achteraf wel zijn gelijk gehaald als je de rest van de wedstrijd ziet. De blessure van Onana heeft, vind ik persoonlijk, weinig impact gehad op ons spel. Het is natuurlijk super erg voor Onana, laat dat wel duidelijk zijn. Maar het heeft heel weinig impact gehad op ons spel, vind ik persoonlijk. Absoluut. Nu, de vraag is of dat met De Bruyne ook zo zou zijn. Maar we moeten er nu niet iets groters van maken dan dat het is, want ze hebben gewonnen. Aan de andere kant denk ik dan toch, De Bruyne heeft geen minuut gespeeld in die wedstrijd. Zou die dan 100% fit geweest zijn? Dat is inderdaad wel iets of waarover nu gaat gespeculeerd worden, was De Bruyne 100% fit. Stel, De Bruyne was niet 100% fit en hij laat hem op de bank zitten, is het alsnog een slimme zet om zand te strooien bij de VS, omdat je nog altijd de troefkaart De Bruyne achter de hand zou hebben, wat dan niet zo zou zijn als hij niet fit zou zijn. Nu, misschien heeft De Bruyne ook gewoon rust gevraagd, maar dat zou dan raar zijn, omdat je niet weet of er nog een volgende wedstrijd komt. Maar we zullen zien wat het gaat geven tegen Spanje. Maar nogmaals, de keuze voor Van Aken en Onana in de eerste plaats heeft goed uitgepakt, vind ik. Zeker, Van Aken maakt ook een doelpuntje als bedanking. Nu, dat was een dubbele blunder. Eerst de doelman van de VS en dan die verdediger moet eigenlijk ook het schot van Aken hebben. Hè, want hij probeert hem rond te krullen en dat is op zich goed gezien, maar eigenlijk trapt hij hem recht op de verdediger. Hij doet het eigenlijk slecht. Ja. Mogen we dat zo stellen? Hij doet het eigenlijk niet echt top, maar omdat de verdediger dan het zo slecht doet, gaat die bal nog binnen. Ja, zeker in het geval van Aken is er daar maar 1 gepast woord voor, hè. Boerenchance. Ja, hij had in de eerste helft ook wel boerenpech gehad met de vrije trap van de VS. Dat klopt dan ook weer. Nu, bij de 1-4 van Lukaku was iets minder geluk nodig en iets meer kunde. En opvallende statistiek, de laatste 3 WK-wedstrijden heeft hij telkens 1 schot op doel, 1 goal. Dat is efficiënt zijn. Efficiënt zijn, het is onze supersub. En ik zou die nu ook eigenlijk gewoon... Ik weet niet hoe ver we gaan gaan in het toernooi, maar gewoon de rest van het toernooi het laatste half uur laten invallen. Het is een gigantisch wapen. Het is een enorme troefkaart die je achter de hand hebt, inderdaad, tijdens zo'n wedstrijd. Nu, de vraag gaat altijd zijn, als we verliezen, hadden we Lukaku niet eerder moeten brengen. Dus dat spreekt dan misschien wel weer een beetje tegen. Nu, als de Ketelaar zo speelt gelijk vandaag, speelt tegen Spanje, dan mag Lukaku van mij het laatste half uur invallen om er nog 2 bij te leggen. Ja, voilà, dan hebben we een beproefd recept. Maar de toekomst van het toernooi, die is natuurlijk nu nog onzeker. Eerst hebben we Spanje. Maar toch even terugblikken, wat betekent die overwinning nu voor de rest van het toernooi van de Belgen? En dat hebben we gevraagd aan Christophe. Ik denk vooral dat deze wedstrijd voor nog meer samenhorigheid gaat zorgen. Onana die was geblesseerd uitgevallen, een zware knieblessure. En tijdens de rust heeft hij het woord genomen, blijkbaar, naar zijn ploegmaats toe in de kleedkamer. En dat moet toch emotioneel geweest zijn. Dus de tweede helft hebben ze ook nog gespeeld voor Onana. Die zal toch wel gemist worden tegen Spanje als de duels moeten aangegaan worden. Want zijn toernooi zit erop. Nu, Spanje wordt een echte eerste test
Amerika was te zwak om van een echte test te spreken. Voordien in de groepsfase speelden de Belgen ook eigenlijk niet op hun beste niveau. Van Nieuw-Zeeland werd wel vlot gewonnen, maar goed, dat is het laagst geclasseerde WK-land op de FIFA-ranking. Het WK is al geslaagd voor de Belgen, de kwartfinale bij de laatste 8 landen van het WK. Ja, dan heb je het goed gedaan. Vraag maar aan Nederland, Brazilië of Duitsland die al thuis zitten. Ja, ik had het daarnet over boerenchance. En dan denk ik, waarom zouden we die chance, dat geluk, niet ook gewoon tegen Spanje kunnen hebben? We kunnen ook gewoon daarvan winnen als die bal net eens goed valt. En gewoon op naar de halve finale. Ja, tuurlijk. De wedstrijd moet altijd gespeeld worden, maar ik wil toch... we zijn niet topfavoriet. In tegenstelling tot bijvoorbeeld... Nu, bij deze wedstrijd waren we ook niet torenhoog favoriet, maar waren we wel nog altijd op papier de betere ploeg, vind ik. En dat is ja tegen Spanje absoluut niet het geval. Maar dat kan ook misschien wel in ons voordeel werken. Zij die moeten komen, wij die kunnen loeren op de omschakeling. Waar we heel goed in zijn. Absoluut. Dus alles kan in het voetbal. Ja, en als er iets is wat Garcia ons geleerd heeft, dit toernooi, is het dat het maakt niet uit op welke manier je wint, als je maar wint. En het maakt ook niet uit met wie je wint, als je maar wint. En dat zou zomaar eens kunnen gebeuren. Ja, absoluut. Ik ben het ook volledig eens met wat Christophe daar zegt van de groepsfase die is nu achter de rug. Die is achter de rug, die mogen we nu achter ons laten. We zitten nu in die kwartfinale. Het toernooi is geslaagd. We hebben een hele goede wedstrijd gezien van de Belgen tegen de VS. En alles wat er nu bij komt, is eigenlijk gewoon plus. Zeker, ik geloof dat Courtois dat ook aangaf in zijn interview achteraf, dat het doel de kwartfinale was, dat nu bereikt is. Want voor het toernooi wouden ze er uiteraard geen ronde op plakken, maar stiekem zeiden ze dus toch in de kleedkamer kwartfinale, dan is het geslaagd. Ik denk ook dat als ik naar mezelf kijk, dan was kwartfinale inderdaad een doel wat ik, als mensen aan mij vroegen, wat gaat België doen? Dan zei ik, ik hoop kwartfinale. Ik denk dat ook bij vrienden, collega's, merkte je ook van een kwartfinale. Dat was wel een realistisch doel. En dat je nu bij die beste 8 landen zit, van 48 landen beginnend, dat is niet niks, vind ik persoonlijk, als je ook kijkt wie er nog allemaal in zit. Er zijn ook wel een groot aantal toplanden al naar huis ondertussen, maar daar mogen we trots en fier op zijn. En ik denk dat België en Noorwegen misschien wel nog dark horses kunnen zijn voor de komende wedstrijden. Zeker, en ik zou daar Marokko misschien ook wel bij rekenen. Ja, ik vind Marokko minder verrassend, omdat die in 2022 zo'n fantastische run hebben gehad. En die spelen ook al het hele toernooi wel heel goede wedstrijden. En ik vind Marokko tegen Frankrijk, ik heb daar geen duidelijke favoriet. Nee? Ik vind juist net omdat ze tegen Frankrijk moeten, die zo goed zijn, dat ze toch weer als dark horse kunnen gerekend worden. Want als ze Frankrijk kloppen, is dat voor mij toch nog steeds een stunt. Maar ik zie het ze wel doen. Ja, ik denk dat als een ploeg Frankrijk kan kloppen, dat het op dit moment wel Marokko is, inderdaad. Dus ik ben heel benieuwd wat die wedstrijd gaat geven. Dat is ook belangrijk voor ons, mochten we doorstoten natuurlijk tegen Spanje, dan komen we tegen de winnaar van die wedstrijd. In een halve finale, stel je voor, een halve finale Frankrijk-België, een herkansing. Tijd voor wraak. Tijd voor wraak, maar eerst Spanje en daar had Christophe ook nog iets over te zeggen. We zijn nu wel benieuwd hoe Garcia het gaat aanpakken tegen Spanje. Ja, daar zijn ze duidelijk de underdog. Maar Garcia heeft zo zijn eigen kronkels in zijn hoofd. En tegen Senegal pakte hij goed uit. Volgens mij nog altijd met meer geluk dan met kunde. Maar tegen de VS had hij het goed gezien. En hebben de Rode Duivels gedaan wat hij van hen gevraagd heeft. Nu, Spanje is wel een ander kaliber. Het enige wat misschien een voordeel speelt van de Belgen is dat ze niks meer te verliezen hebben. Ze kunnen gewoon vrijuit spelen en op de tegenaanval loeren. Als je ziet hoe Luke Bacchio vandaag speelde, dat was echt met heel veel flair en met heel veel dreiging. En als je een Doku, een Lukaku en een De Bruyne nog op de bank hebt zitten, als je die ziet inkomen, dan zijn ze bij Spanje toch ook niet helemaal op hun gemak, denk ik. Dus Spanje topfavoriet, maar nu is alles mogelijk voor de Belgen. Een beetje in dezelfde lijn. Nu is alles mogelijk voor de Belgen. We beginnen alweer te dromen. Ja, maar dat is net het leuke aan zo'n toernooi. Die vibe die verandert constant. Ik weet nog dat we hier in de studio zaten na de eerste 2 wedstrijden en dat we eigenlijk dachten van gaan we wel door? Gaan we door de groepsfase geraken zelfs. En nu zitten we al te dromen van nu is alles mogelijk. Nu, Spanje nog altijd geen tegendoelpunt gekregen op dit WK. Dat is wel... er moet iemand de eerste zijn. Toch? Voilà. Dan waarom niet CDK? Ja, inderdaad. King Charles, nee, waarom niet? Courtois die had het ook in het interview achteraf nog over een beetje een gebrek aan respect de afgelopen week. Veel, vooral Amerikanen dan, die zeiden dat de VS wel eens makkelijk ging winnen tegen België.
Maar hij zei ook, ja, we hebben getoond dat we gewoon een goede ploeg zijn. Ja, absoluut. En ik denk dat ze dat als motivatie hebben gebruikt. Ook die hele zaak Balogun daarbij. Ja, ik denk dat dat een enorme motivator is geweest voor de ploeg. En ik kan dat alleen maar toejuichen dat ze die motivatie zo hebben kunnen omzetten op het veld en dan dit hebben gebracht. Ja, het is eigenlijk een beetje... België heeft nooit echt zo dat ze aan een WK-match starten met echt veel passie en vuur. Dat zit niet echt in de Belgische aard. Maar net door wat er nu de afgelopen dagen is gebeurd, misschien zat dat er dit keer echt wel in. Heel de wereld stond ook achter België. Ik kan me niet herinneren dat dat ooit in ons leven is gebeurd, dat heel de wereld België zo gesteund heeft. Niet alleen, want het gaat over meer dan voetbal bijna. Ja, absoluut. Ik denk net daarom, omdat het over zoveel meer gaat dan eigenlijk alleen voetbal. Of net omdat voetbal iets wat net niet politiek is, toch ineens politiek wordt gemaakt. Ja, ik denk dat daarom inderdaad we die steun hebben gekregen van over heel de wereld. En het is des te mooier dat we het nu op deze manier kunnen afronden, dit hoofdstuk. Nu, ik hoop wel dat er wel nog een staartje aankomt en dan een juridisch staartje in de zin van dat België nog altijd blijft procederen tegen de FIFA, want het is absoluut niet juist wat er hier is gebeurd. Of de manier waarop toch zeker niet. Dus dat gaat wel nog vervolgd worden, denk ik. Hoop ik. Dat hoop ik ook. Maar ja, het was een werkelijke schande, maar om af te ronden, gelukkig dat voetbal heeft gewonnen van politiek. Inderdaad, en wij kunnen ons verder focussen op dat voetbal, want wij zitten er nog in en de VS lekker niet. Hopla, voetbal won over soccer ook. Dan nog even kort over de Genkies en Canaries op het WK. Nu, er is er nog maar één, El Wadi. Maar er zijn ook wel nog ex-Genkies op het WK. Onder andere Matthew Ryan. Je zou bijna vergeten dat hij ooit nog voor Genk heeft gespeeld, denk ik dan. Maar die werd er voor Australië ingebracht om de strafschoppenreeks tegen Egypte te doen. En die heeft wel geteld 0 penalties gestopt. En wat mij opviel, vlak voor de strafschoppenreeks toonde Egypte een reeks beelden uit La Liga. En ik denk dat het de strafschop van Mbappé was tegen Levante, tegen Ryan. En het zou zomaar eens kunnen dat ze daar hebben getoond van kijk eens, hij vertrekt altijd ongelooflijk vroeg. En dat was me ook opgevallen in die strafschoppenreeks. Hij heeft er geen enkele gepakt, want hij vertrok al voor er getrapt werd. Dus het was eigenlijk heel makkelijk om die gewoon in de andere hoek te leggen. Opvallende... Ja, ik weet niet, je hebt de strafschoppenreeks niet gezien? Met een half oog, moet ik toegeven. Het was een heel opvallend moment, vond ik. Ja, als ik dit hoor, moet ik altijd terugdenken aan het verhaal van Tim Krul. Ja, die ook ingebracht werd en dan wel... Dat het wel succesvol werd voor Nederland. Dus ja, het is jammer voor Matthew Ryan en Australië, maar ja, ik denk wel, met alle respect voor Australië, dat Egypte het wel misschien ook het meest verdiende en ook nog het meeste kans maakt om te stunten tegen Argentinië nu. Ja, zeker. Argentinië is nog niet klaar met Egypte. Nee, dat denk ik ook niet. Maar ik hoop voor het toernooi wel dat gewoon Argentinië doorgaat. Dat levert inderdaad mooiere, grotere clashes op, denk ik, dan in de halve finale of in de kwartfinale. Zeker. We hebben het daarnet al even gehad over Marokko. El Wadi speelt daar, maar natuurlijk, dat hebben we eigenlijk nog niet aangehaald in deze podcast, ook ex-Genki El Kanous speelt daar en die staat daar stevast in de basis. Heeft wel nog geen doelpunt en ook nog geen assist achter zijn naam staan. Maar wel een kwartfinale, dus who cares dan? Ja, inderdaad. En zoals net al gezegd, dat belooft een hele spannende wedstrijd te worden. Een hele leuke wedstrijd. Ik denk voor Frankrijk ook misschien een eerste echte grote test. Na Noorwegen dan. Oké, Noorwegen heeft toen al met een B-ploeg gespeeld tegen Les Bleus, maar... Dus daarmee zeker dat dit de eerste grote test is. Ja, ik ben benieuwd. En over Noorwegen gesproken, dat wordt ook een mooie affiche tegen Engeland. En ook daar speelt een ex-Genki, Sander Berge. En die is daar ook een vaste waarde op het middenveld. En ik vind Noorwegen echt een hele leuke ploeg. En ik hoop dat ze doorstoten tegen Engeland. Ik ben een grote fan. Ik ben ook fan van het roeien. Sommigen zeggen dat het te gemaakt is, dat het een beetje Amerikaans is. Maar ik vind het juist gewoon leuk. Die Noren die overal waar ze zijn in Amerika en dan ook in het stadion gewoon roeien. Ja, het heeft iets. Het brengt sfeer. Het is een beetje zoals de Viking Club van de IJslanders. Ja, dat is dan een beetje de kritiek soms, hè, dat het gefaked is. Ja, misschien gewoon wat minder kritiek hebben en wat meer genieten van de sfeer. Absoluut, groot gelijk. En nee, ik vind het een leuke ploeg. Haaland in de spits is een machine en dan Nusa daarnaast, Ødegaard erachter. Absoluut, en ik wilde eigenlijk ook zeggen, net omdat er zo'n machine in die ploeg staat, blijven andere spelers misschien net iets onderbelicht, zoals bijvoorbeeld een Sander Berge, die het uitstekend deed tegen Brazilië. Dat was echt indrukwekkend. Het is gewoon een heel degelijke ploeg, ook los van Haaland. En ja, Ødegaard is ook wel een van de sterren van die ploeg. Inderdaad, en ook die keeper die daar de wedstrijd van zijn leven speelde tegen Brazilië, dat was... Geweldig gekiept, wauw. Ja,
Ja, ze hebben wel Neymar doen sneuvelen. Die was in tranen na de wedstrijd. Wel leuk dat hij nog zijn doelpuntje heeft kunnen meepikken op dit WK. Ja, dat wel. En het is ook Neymar niet alleen. Ik veronderstel dat ook voor Ronaldo het laatste WK is. Pas op, met Ronaldo weet je nooit, maar er zal geen andere coach dan Roberto Martinez Ronaldo er nog inzetten. En zeker niet binnen 4 jaar, als hij 45 is. Ja, het moet wel zoiets zijn qua leeftijd. Dus ik denk wel, dat is toch ook wel uitzonderlijk wat we misschien mogen benoemen. Allee, dat is een generatie die afsluit. Allee, voor mij is dat toch een generatie. Dat is de generatie van spelers waarmee ik ben groot geworden. Ja, ik ook. We zijn even oud. Dus. Ja, voilà. Dus, dat is toch inderdaad een mooi moment. Of ja, een uniek moment dat we nu die laatste wedstrijden van hen hebben gezien. En hetzelfde zal ook gelden voor Messi. Zal dat tegen Egypte zijn of later? Of herhaalt hij zijn kunstje van 4 jaar geleden? Dat is toch ook iets waar ik wel heel benieuwd naar ben. Daar ben ik ook heel benieuwd naar. Maar dat zullen we dus in de volgende afleveringen kunnen bespreken. Maar dat zal dan zonder jou zijn, want jij vertrekt op reis. Ja. Je had er dus niet al te veel vertrouwen in dat we zo lang met onze podcast gingen kunnen doorgaan, want je had al een vakantie geboekt. Ik vertrek de dag na de kwartfinale. Dus ik heb geboekt op wat ik had gehoopt. Voilà, kijk. Mooi. En ik zal maar op zoek gaan naar een vervanger. En wie dat wordt, dat zullen jullie dan wel zaterdag te weten komen na de kwartfinale tegen Spanje. Tot dan.